De Vlakentunnel straks 10 dagen en nachten dicht, terwijl de provincie vol zit met toeristen. Ik heb daar niet echt begrip voor dat die tunnel met die paasvakantie wordt afgesloten. Omdat daar echt volgens mij een grote verkeerschaos dreigt. En verder in deze uitzending. Herdenking voor omgekomen Oekraïners. En verpauperde huizen eindelijk aangepakt. Goedenavond. Er zijn nu al zorgen over de 10-daagse sluiting van de Vlakentunnel. In april is dat. Rijkswaterstaat waarschuwt voor langere reistijden en files door de werkzaamheden. De tunnel krijgt een opknapbeurt, maar de paasvakantie van zowel de Belgen als de Duitsers valt precies in die periode. De afsluiting van de Vlakentunnel vanaf donderdagavond 9 april valt midden in de paasvakantie van de Vlaamse en Duitse toeristen. Die rijden vanaf de volgende dag massaal weer terug naar hun eigen land. We kregen bericht uit Duitsland van Gregor Pohl en hij maakt zich heel veel zorgen over de gevolgen. Ik heb daar niet echt begrip voor dat die tunnel met die paasvakantie wordt afgesloten. Omdat daar echt volgens mij een grote verkeerschaos dreigt. Ja, dit was eigenlijk de periode die voor ons overbleef binnen alle andere projecten die rondom ons heen plaatsvinden, waarop wij konden uitvoeren. Waarbij we dan ook rekening moeten houden met het toeristenseizoen. Dus ja, dit is een vakantieperiode wellicht voor de buitenlandse toerist. Maar gaan we verder zitten in het jaar, dan komen we echt in het zomerseizoen uit. Ja, dan willen we sowieso altijd wegblijven. En in de winterperiode hebben we beperkingen met het weer. Een andere oplossing dan volledig afsluiten is er niet. Nou, er zijn wel andere opties bekeken. Kunnen we bijvoorbeeld buis voor buis de werkzaamheden uitvoeren. Maar ook dan zien we dat we gewoon nog steeds heel veel hinder zullen veroorzaken. Omdat we niet de hele rijbaan open kunnen houden. Er zal altijd nog een rijstrook beschikbaar moeten zijn voor te vluchten. En al wordt de periode dan 2 keer zo lang. Dus dan komen we op 20 dagen hinder uit. Ja, en dan kiezen we hierbij echt voor kort en hevige pijn. Tijdens de werkzaamheden aan de Vlakentunnel worden asfalt, koolkroosters en voegovergangen vervangen. Het beton en de voegen van de tunnelwand worden hersteld en de vangrails en detectielussen worden vernieuwd. Als de werkzaamheden klaar zijn, worden alle systemen getest. Dat is nodig om de veiligheid in de tunnel te garanderen. 55.000 voertuigen die er per dag doorheen gaan, die moeten dus een andere weg gaan zoeken. Klopt, die zullen een andere weg moeten zoeken of andere keuzes moeten maken in of ze überhaupt de weg inderdaad opgaan. Rijkswaterstaat adviseert daarom gebruik te maken van de diverse omleidingsroutes. Maar veel toeristen uit Duitsland zullen via de A58 willen rijden. Iedereen die van Noord-Rijn-Westfalen en van Rijnland-Pfalz komt, die moet toch via de A58 Zeeland verlaten weer. En daar is geen andere kant. Adviseert u nou de mensen die in die periode dat die is afgesloten om het te gaan doen? Nou, vooral vooraf kijk goed of u de reis moet maken. Moet ik hem in de spits maken? Want dat scheelt een hele hoop. In de spitstijden is het natuurlijk het drukste. Kies de routes die wij adviseren, de omleidingsroutes, maar ook de grootschalige omleidingsroutes. En kijk wanneer het juiste moment is om die reis te maken. We moeten dan ook kijken of we via die omleidingsroute gaan of dat we een grote omvaring maken via de Zeelandbrug. En dan de Kramersluis en dan over Steenbergen en Bergen op Zoom. Misschien een bolus meenemen voor onderweg? Ja, natuurlijk. En iets te drinken. Dat moet erbij zijn. En ik hoop dan met mooi weer. De werkzaamheden aan de Vlakentunnel beginnen op donderdagavond 9 april en duren tot maandagochtend 20 april. Een grote herdenking in Middelburg vanmiddag vanwege de oorlog in Oekraïne. Het is voor het eerst dat er op deze manier werd herdacht in Zeeland. Een bijzondere dag ook voor organisator Natalia, die zelf 4 jaar geleden vluchtte naar Zonnemeire. Je hebt een andere leven, je hebt een ander land en je moet alles opnieuw doen. Maar voor nu, ik ben erg blij dat ik ben in Zeeland. Omdat ik heb al mijn families hier en ik heb een goede baan. Ik kan iets doen voor Zeeland en samen met Zeeland. En op die manier wilden ze ook een herdenking organiseren. Een groot aantal Zeeuwse burgemeesters was er, net als de Oekraïense ambassadeur en consul. De dag heeft voor Natalia een duidelijk doel. Ik denk dat het echt een goede moment om dialoog te hebben en iets goed opstarten. Ze hoopt dat de oorlog snel stopt en dat dit de laatste keer is dat er zo'n herdenking gehouden moet worden. Together to victory. Slava!
Het provinciebestuur is weer compleet. Johan Alberts is beëdigd als gedeputeerde, de opvolger van Johannes de Bat. De Bat is staatssecretaris geworden in kabinet Jette. Alberts was eerder onder meer wethouder in Middelburg. Deze nieuwe functie was niet gepland. Carrièreplanning, daar ben ik eigenlijk niet zo van. Ik ga aan de slag, ik stroop mijn mouw op en ga aan de slag voor de dingen die op mijn pad komen. En dit is nu eenmaal op mijn pad gekomen, maar ik vind het wel een hele mooie uitdaging. Volgend jaar zijn de Provinciale Statenverkiezingen, dus deze baan van Alberts is in principe voor een jaar. Maar hij zegt nu al dat hij hoopt ook daarna nog gedeputeerde te blijven. Een meerderheid van de politieke partijen in Zeeland is tegen de invoering van gratis openbaar vervoer. Dat bleek vanmiddag tijdens een vergadering van Provinciale Staten. PvdA GroenLinks wil gratis OV in Zeeland invoeren vanaf 1 januari volgend jaar. Maar de partij kreeg alleen steun van de SP en de Partij voor de Dieren. Veel partijen waren wel voor aangepaste tarieven in het OV voor bepaalde doelgroepen, zoals ouderen, scholieren of bijstandsgerechtigden. De renovatie van een rijtje leegstaande, verpauperde woningen in Koudekerke is begonnen. De 8 huizen aan de Bankertstraat waren meer dan 10 jaar lang een doorn in het oog van Koudekerkenaren en de gemeente Veren. Ja, de Bankertstraat, Koudekerke was echt een hoofdpijndossier. Dat was voor de omwonenden was het ook vreselijk om daar zo naast te wonen, altijd op te kijken. De tuinen waren helemaal compleet verwilderd. Er zat ook af en toe een insluiper in een van de woningen. En dan krijg je natuurlijk risico, ook van brandstichting, dat soort dingen. De risico's worden groter, de overlast wordt meer. En daar moest verandering in komen, maar dat had nog wel wat voeten in de aarde. We moeten heel zorgvuldig omgaan met het eigendom van iemand. Maar als iemand besluit om woningen gewoon te laten verpauperen, geen onderhoud te plegen, dan kan er een situatie ontstaan dat je als gemeente in moet grijpen. Dat betekent in gesprek gaan met de eigenaar van de 8 panden en druk uitoefenen. Ja, dat is concreet met gewoon dwangsommen. En dat was op een gegeven moment liep dat op tot €30.000 per woning. Maal 8, dus dan tikt het door. En blijkbaar heeft dat wel geholpen. Wij denken dat dit een kansrijke aanpak is, ook voor andere gemeenten. Je moet echt een lange adem hebben. Continu erbovenop zitten, stapjes zetten, dat die dwang, dat een eigenaar dat gaat merken, voelen. En als je dan tegelijkertijd met hem in gesprek bent, dan kun je daar resultaten boeken volgens mij. De woningen moeten nog dit jaar weer helemaal spik en span zijn. Een 84-jarige vrouw die gistermiddag werd aangereden in Middelburg is aan haar verwondingen overleden. De vrouw stak in haar rolstoel een zebrapad over op de Looiersingel toen ze werd geschept door een auto. Ze werd met de traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht, maar daar overleed ze 's avonds. Op hetzelfde zebrapad gebeurde 15 jaar geleden ook een dodelijk ongeval. Toen werd een echtpaar doodgereden. Gert-Jan Martens is ook volgend seizoen speler van Hoek. De 37-jarige Belg heeft zijn contract met 1 seizoen verlengd. Martens kwam na een lange profcarrière in 2022 bij Hoek terecht. De verdediger die aanvoerder is bij de koploper van de tweede divisie is geliefd bij de club. Morgen kan hij zijn 125e wedstrijd voor Hoek spelen. Oostburg heeft tegenwoordig een babysoos. Ouders met een klein kind kunnen er andere vaders en moeders ontmoeten. Klinkt niet alleen gezellig, het kan ook fijn zijn even stoom afblazen. En je kunt er ook nog eens wat van opsteken. Samen oefeningen doen met je baby of peuter. Hoe leuk is dat? Vroeger moest je zelf maar uitzoeken hoe je je kind moest opvoeden. Tegenwoordig is dat anders. Je kunt met je kleintje naar de babysoos. Nu ook in Oostburg. Ik ben Elisa en dat is Ryan. Het leek me wel heel leuk om een keer te kijken voor met andere kinderen te spelen en wat te bewegen. Dus vandaar dat ik dacht, we gaan gewoon een keer kijken. Er komen steeds andere thema's aan bod. Deze keer is het bewegen onder leiding van kinderfysiotherapeuten. Wij zijn vorige maand ook geweest. Omdat ik het leuk vind dat er vanuit de gemeente iets georganiseerd wordt. En Madelief het heel leuk vindt om er af en toe op uit te gaan. Dus daarom zijn we hier. Nu gaan we dansen met onze schouders. Onze schouders gaan op en neer. En op en neer. Tijdens de babysoos kunnen ouders ook terecht bij deskundigen voor vragen. Heel veel voedingsvragen. Dat is toch echt wel heel veel. Ja. En slapen en zindelijkheid, dat zijn toch wel de hoofddingen waar het eigenlijk vaak om gaat. Maar er is geen opgeheven vingertje van zo moet het.
Ja, wij zijn natuurlijk vooral van de preventie. Wij geven voorlichting natuurlijk over gezonde voeding, bijvoorbeeld tijdens de zwangerschap. De niet roken, de omstandigheden van het gezin, hoe dat is. En als er hulp voor nodig is, dat we dat op tijd inschakelen. Zodat je op tijd, voordat er ergere dingen gebeuren, dat je dat goed kan begeleiden en mensen kan helpen. Dit soort activiteiten komen voort uit het programma Kansrijke Start van de overheid. De eerste 1000 dagen zijn namelijk bepalend voor een gezonde ontwikkeling van een kind. Ouders vroeg en laagdrempelig ondersteunen is belangrijk, zodat ieder kind een goede start kan maken. Want niet in elk gezin is het roze geur en maneschijn en glinstert het. Dat ziet deze wethouder ook. Wij zien ook wat er gebeurt in onze gemeente. En vandaar dat we die ook extra ondersteunen. Als je kijkt ook qua jeugdzorg, maar dan heb je het al veel later in de leeftijd. Die is ook gewoon aanwezig. En als je nu al vroegtijdig daar al extra ondersteuning in kan geven. Nou ja, dat is gewoon mooi dat je het op deze manier kan realiseren. Maar vandaag is het vooral lachen en gezelligheid. En de kleintjes zullen hierna vast lekker slapen. Hun mama's en papa's dan waarschijnlijk ook. Een regenachtige dag vandaag en dat blijft vanavond ook zo. Het werd 10 tot 13 graden. Morgen weer grote kans op buien. Zondag begint de dag zonnig, maar ook dan wordt het uiteindelijk bewolkt met kans op wat regen. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen ben ik er weer, dan om 6 uur in plaats van 5. Fijne avond en een heel goed weekend.